From one kind of catch to another. There's something fishy about this next scene, folks. Leon is a keen fisherman and got Andre on the right to set up this poor chap to take the bait. Little did he know that on this day the bites would come from Charlie in the boat. En je kan zien waar hij kerel staat. Zo gaat het doen. Lisa, jij ligt op de tel vandaag niet op. En dan heb ik hier volgen, maar ik heb die aangekomen thuis. Half 4 en net na 8. Dus ik al een paar lekker is en die nek gaat. Wil je niet zitten op jullie spot? Leg niet op jullie spot, het is bijna lekker hier. Kan je wat? Hier geen spot. Maar ik heb bij mijn vuur laten. Hier zijn spot. Allee. Weet je dat? Huh? Weet je dat? Ja, ik zit met een politieman en zei, maar die beter is, je weet. Sorry. Maar ik moet net bij jullie spot zitten, ik was laatst aan een riel, monster, dat is monster. Ja. Hij is moe, is dat goed. Ik heb de kaart vervangen, 2 keer vissen. Je moet dit in milies. Ja. Erkburm. Ja, Anmartje, Erkburg, ik ken dat. Erkburm is bij. Wil je wel even niks voor het rijden hoor? Dan gaan we een stukje bij vrijvlees uitkrijgen. Dat je niet, er is vuur toch niet water dan. Sure. Je niet zo met checken. Dat is niet zo. The 4 rods which Leon had in the water were not ordinary rods, as our victim was soon to find out. Nou, ik maak ze. All right. Kom aan, heel lekker snorkopje. Kom aan, man. Kom. At this point, we sent in Daniel to confuse the issue even further. Let me dat goed passen wat is al beter. Sadie, help me alsjeblieft, wat met 3 en stok. Ik kan het pas aanvallen. Dat is een stok, daar is 2 voet aan die lijn. Wat met 3 en stok. Pak maar niet bij de bank maar vast. Kom aan. Hé meneer, wat gaan hier aan? Wat zoekt mijn kamer? Het schot is al 4 stokken op 1 slag kriel. Kijk mijn stokken! Stop, kijk niet naar de wat je hier is, man. Ik kan betalen hiervoor, Maar man. ik kan betalen ze kaart met een ding. Dat is net zo weten dat je Dat is mijn kaart. betalen die kaart. Dat is mijn kamer ook. Dan heb je nu al om een video maar ze kaart. Maar ik bij je. Ik moet mij te direct betalen. Ik bij je niet om mijn stokken. Maar ik zeg je, ik zal niks voor jullie kijken. Ik kijk dat jullie hier kan doen het gaat. Ik kan het niet zijn moeder en jullie goed werken. Dan zie ik me naar jou kijken. Maar echt Maar even doen. Je gaat betalen hiervoor. Nou, dat betalen niks en echt een roosje wat ik wil goed met jou te doen. Sorry, luister ik goed. Maar echt voor niks met jou te doen. Echt van mijn vissen. Ik heb dan een kleren gebruikt. Ik sta helemaal recht. Ik heb die ons zuster. Man, echt voor jullie echt wat over. Ons is bezig met een rondpijntje met de joking toe en ons is bezig om mensen uit te vangen. Daar is de camera en ik werk aan daar. En dan is de camera daar. En ons het video. We gaan naar ons movie weer. En het is jammer.